Hashtag ITQ Dream Job. Mijn naam is Ilona, ik ben HR manager voor ITQ. En ja, vandaag staat naast mij Thomas van den Hof. Jij bent projectleider voor IT Transformation Services. Klopt. Ja. Maar meteen te beginnen met de eerste vraag. Waar ben jij zo al mee bezig? Waar bestaat jouw dag uit? Welke projecten komen op jouw pad? Mijn werk is eigenlijk heel divers. En dat is ook wat mijn werk eigenlijk heel erg leuk maakt. Of het nou een project is voor Digital Workspace, dus meer gericht op projecten voor de eindgebruiker. Dan kun je denken aan techniek als Workspace ONE. Maar ook security projecten, waarin we heel veel met NSX microsegmentatie doen bij onze klanten. En daarnaast is het natuurlijk altijd ook mogelijk om dingen in de cloud infrastructure te doen. Of bijvoorbeeld met de cloud native technieken zoals Tanzu. Dus eigenlijk kan het alle kanten op bij ITQ. En dat is eigenlijk niet het enige. Het wordt nog een stukje diverser. We doen ook dingen in de pre-sales als projectmanager. Er wordt vaak vanuit de salesafdeling gevraagd, kan je meedenken of meehelpen met het schrijven van een aanbieding? En dat levert een hele leuke teamwork dynamiek op, waar je aan het eind van de dag gewoon heel blij van wordt. Leuk. En ja, terugkijkend, wat heeft jou tot nu toe de meeste energie gegeven? Ja, dat is toch echt wel dat teamwork met elkaar om toe te schrijven naar een mooie offerte of iets op papier te zetten voor een mooi project. Dat teamwork geeft je veel energie. En daarnaast waar ik heel veel energie van krijg is dat je ook nog eens een keer de kans krijgt om dingen te ontwikkelen op kantoor. Zoals, ik ben nu de Chief Gym Officer, een leuke titel waar ik best trots op ben. En heb ik samen met collega's hier een gym opgericht in het kantoor. Waar je tijdens werk of na werk of voor werk lekker kan sporten. En dat is iets waar ik heel veel energie van krijg. Snap ik helemaal. En mijn laatste vraag. Wat zou jij willen meegeven aan mogelijke toekomstige ITQ'ers? Ja, bij ITQ staat de deur altijd open en de deur van het gym dus ook. En ik zou het heel leuk vinden om met toekomstige collega's of geïnteresseerde collega's een keer te sporten in de ITQ gym. Dus kom vooral een keer langs en dan kan ik je ook meer vertellen over het werk als projectmanager bij ITQ.